vatte veerboord in de toekomst vanuit Verwerd naar het Ameloon. Rijkswaterstaat onderzoekt die mogelijkheid, omdat de vaarwei tussen Holwert en het Ameloon heel dicht lieket. Het zou een mooie kans wijzen. Tenminste, een deel van Verwerd vindt het een mooie kans om die toeristen hier een beetje vast te houden. En bijvoorbeeld om een B&B te beginnen, had ik al meestal moeite van, het zou mooi wijzen dat ik een keer mijn daarvoor in je rugtje. Maar de oor die vindt in de rust hier wel mooi in de natuur. En die denkt wat gebeurt er al met die rust in de natuur en hoe dynamisch wordt het. En wat Ian een kansje vindt de oor natuurlijk een bedreiging. Of de inwoners van Verwerd daarop zitten te wachten, dat is nog maar de vraag. Nou, daar zitten we net op te wachten hier. Echt weer net. Waarom net? Nou, dat jouw een hele verrare waasjes in de drukte, nou. Zo zit hier al. Dan moet ze hier aan, jongens. Dan moet naar je dik online worden. Nou, en wat voorzieningen moet er alleen nog bij? Dat zou je misschien wel kennen, maar dat had nou wat voortnieuwen, hè? Om dat nou even wel te krijgen. Ben je er benauwd voor dat er misschien een meer mensen komen of soortjes een goede impuls? Nee, vind ik helemaal niet slim. Nee, dat een beetje leefbaar is dan. Eind september worden alle belanghebbers op een keerkomsten bijpraat over de toekomstplan voor de vaarverbinding.